Het squalplein in Oudebeeldziel om een uur van de morgen. Normaal wij boateskoft, no stil en verlitten. Na oneenigheid op squallen kan de lessen net teruggaan en moeten de band thuis blijven. De oorleiding van de problemen op deze squallen wie het voortgaan van een juf. En dat bericht kwam als een volslagen verrassing voor een protte ouders, want die woonden haar net kwijt. Er werd een informatiejoen georganiseerd en dat waren een hele emotionele joen. De directeur van de squallen had haar ziek melden, een aantal leerkrachten en nu is de squallen dicht. En hoe de problemen nou oplost worden is nog de vraag, maar de ouders willen eens maar één ding. En dat is dat de juf weer waarom komt op squallen. Nou, iedereen vindt deze situatie natuurlijk heel triest. Hè? Er zijn op dit moment alleen nog maar verliezers. De ouders die de betreffende juf kennen, die vinden het natuurlijk heel spietig dat ze hier op dit stuit net is. Dit is voor iedereen heel moeilijk, ik denk voor alle betrokkenen. Zo'n 1 augustus 2014 had Oudebeeldziel een geerwerkingssquallen van de Iepenbieren en de christelijke squallen. 2 culturen die het met elkaar verder matten. Maar de oorzaak van de problemen lijkt meer op het persoonlijke vlak. Ze waren duidelijk op de emotionele infojoen. En dat pielt me vooral op de directeur. De ouders die konden net begrijpen dat het een vrije keuze was van de leerkracht. Dat wat ik wel wat in bevestigen, omdat ouders navraag dienen gaan. Ik wil bij de leerkracht en ze kregen duidelijke signalen dat het vrijwillige net helemaal vrijwillig weer. Dat had de zaak al wel wat moeilijker maken. De ouders vinden dat het onderwijsteam een eenheid wezen moet, zonder onderling spul of wantrouwen. Het is heel erg belangrijk dat er eindelijk wolverbinding komt. Verbinding tussen de leerkrachten. Op dit stuit is er grote verdeeldheid onder de leerkrachten. Onze band bent baat bij een gezonde situatie op squallen. Een veilige situatie. Daar werd geen spanning heerst. De vraag is of het vertrek van de juf nog waarom draait worden kan. Dat vertriet van de ouders. Zeg je het bijvoorbeeld, want ze wennen het hier net. Dan komt ze op een sneur, want ze weet dat die jonkjes van het voetbal leven. Dan staat ze langs een lijn. Dan zit ze erbij. Dan zit ze te juichen. Ja, sorry, maar dat is... Ze riet gewoon een oren ervoor. Dan denk ik, ja, waar vind je dat nou nog? Toch? Ja, het is bizar.